Vlaanderen zou willens en wetens te weinig actie ondernemen om PFAS in de Westerschelde echt aan te pakken. Ik vrees inderdaad een beetje dat Vlaanderen toch wel Nederland wat bij de neus neemt. Dus in die zin, ja, ze spreken met een dubbele tong, zeggen we dan. En verder in deze Zeeland nu. Schade door hoge waterstanden. En Danser Wawel laat zich niet weerhouden door handicap. Goedenavond. Vlaanderen neemt een loopje met Zeeland als het gaat om PFAS in de Westerschelde. Dat zegt de Vlaamse milieuactivist Thomas Goorden. Volgens Goorden gaat Vlaanderen PFAS pas echt aanpakken als de zogeheten Oosterweelverbinding in Antwerpen is aangelegd. De 3M-fabriek, die jarenlang illegaal PFAS heeft geloosd, staat vlakbij de bouwplaats van die tunnel. Daardoor is de grond die voor de tunnel opgebaggerd moet worden ook vervuild. Een deel van die grond wil de Vlaamse regering storten bij Doel, pal op de grens met Zeeland. Dat materiaal zou normaal gesproken opgeslagen of gesaneerd moeten worden, tenzij het op dezelfde plek blijft liggen. Om toch snel aan de slag te kunnen, hebben de Vlamingen volgens Goorden hun eigen milieuregels maximaal opgerekt. Wat ze dan gedaan hebben is eigenlijk gezegd, we maken onze werkzone zo groot mogelijk. En zolang het binnen de werkzone blijft, blijft het ter plekke. En daardoor zie je eigenlijk het beeld dat de werkzone in de Schelde echt kilometers lang is. Gaat van de stad Antwerpen zelf tot aan de Nederlandse grens. Dus men gaat eigenlijk een technische regel tot in het absurde doordrijven om niks met die gronden te moeten doen. Goorden waarschuwt Nederland om de situatie in Vlaanderen scherp in de gaten te houden. Hij is bang dat de Vlaamse regering, koste wat kost, die Scheldetunnel aan wil leggen, ongeacht de gevolgen. Ik vrees inderdaad een beetje dat Vlaanderen toch wel Nederland wat bij de neus neemt. Als je echt beleid zou voeren zoals het moet, ja, dan zitten ze met een enorm probleem met die tunnel. Dus in die zin, ja, ze spreken met een dubbele tong, zeggen we dan. Het is zeker zo dat Vlaanderen behoorlijk streng heeft opgetreden tegen het bedrijf in kwestie. Maar ze treden helemaal niet streng op tegen de vervuiling. En ja, de logica is heel duidelijk. Men wil die tunnel per se toch kunnen bouwen. En omdat het nu is uitgekomen, ja, zit men eigenlijk heel zwaar in de problemen. Ja, de slag is van Jan Vogel, die is aangeschoven. Jan, welkom. Ja, dit zijn opmerkingen van een milieuactivist. Dat kun je van zo iemand verwachten, zou je bijna zeggen. Maar de Belgische Raad van State die is het wel met hem eens, hè? Ja, die hebben vorige week in een zaak aangespannen, onder andere door Thomas Goorden, besloten dat de werkzone van de Oosterweelverbinding inderdaad te groot is. En hebben heel die werkplaats nu verklaard tot een illegale stortplaats. En er wordt daarom ook niet meer gebaggerd op dat moment. Dat ligt stil, dat project. Betekent nou hè, als die werkplaats wordt verkleind, hè, die grenzen daarvan, dat er dus geen vervuilde bagger meer bij de Nederlandse grens wordt gestort? Nou, er komt in ieder geval geen bagger meer van de Oosterweelverbinding. De baggervergunning die de Vlaamse regering wil afgeven, voor ook onder andere bij Doel, gaat ook over de reguliere baggerwerkzaamheden in de Schelde. Zoals ook bijvoorbeeld in de Westerschelde eigenlijk elke dag wel ergens gebaggerd wordt. Nou, en die bagger die mag nog wel gestort worden bij Doel. Prima, dankjewel, Jan Vogel. In Vrouwenpolder en Nieuwvliet blijkt behoorlijke schade te zijn ontstaan door de hoge waterstanden. In Vrouwenpolder is het meeste zand weggeslagen. Ook een aantal betonnen platen is daar weggezakt, omdat het zand daar nu weg is. Ook op enkele plaatsen bij Nieuwvliet zijn delen van de duinen weggeslagen. Het water bereikte voor de Zeeuwse kust een stand van 3,40 meter boven NAP, wat van tevoren ook was verwacht. Want het was springtij en er stond een harde wind, windkracht 6 tot 7. Het waterschap hield de waterstanden daardoor extra in de gaten. Over het herstel van de schade wordt overlegd tussen het waterschap en de betrokken gemeentes, Veren en Sluis. Svetlana Tsikhanouskaya krijgt de internationale Four Freedoms Award. Deze en de andere Four Freedoms Awards worden 21 april uitgereikt in Middelburg, zoals dat om de 2 jaar gebeurt. Tsikhanouskaya is leider van het vreedzame verzet tegen het regime in haar land Wit-Rusland. Ze leeft in ballingschap in Litouwen en wordt door velen erkend als de winnaar van de presidentsverkiezingen in Wit-Rusland, augustus vorig jaar. Eigenaar Patricia de Miliano van Hotel de Eenhoorn in Oostburg spant in haar eentje een zaak aan tegen de staat, omdat ze een eerlijkere coronavergoeding wil. Door coronamaatregelen is haar hotel nu weer grotendeels dicht. Maar van de financiële overheidssteun zou door allerlei regels en voorwaarden uiteindelijk weinig overblijven. En dat terwijl net over de grens in België alles open is.
Ook al spant ze dus de zaak in haar eentje aan, de Miliano, vroeger CDA-statenlid, trekt ten strijde. De nood is denk ik voor alle ondernemers heel hoog op dit moment. Maar we zijn het allemaal spuugzat. Niemand had gedacht dat wij weer opnieuw in deze winter volledig op slot moeten. Terwijl op 10 kilometer verder de mensen lekker uit eten gaan, heerlijk kunnen shoppen. Het is gewoon een hele drama dat wij gewoon niet kunnen ondernemen. De Vlasdag in Drijschoor houdt na 35 jaar op te bestaan. De Vlasdag is een combinatie van demonstraties, een braderie en een dorpsfeest. En het wordt elk jaar op de derde zondag in augustus gehouden. Vanwege corona, maar ook door een steeds kleiner budget, is het volgens de organiserende stichting steeds moeilijker om een traditionele Vlasdag op poten te zetten. En ook ontbreekt het aan een nieuwe generatie vrijwilligers. Aan inwoners wordt nu via een enquête gevraagd of er interesse is in een Vlasdag nieuwe stijl. Het derde dier was Grimbeer te Das. Met hem kwam Rijntje eindelijk mee. Monique de Bruin uit Hulst heeft een kinderboek geschreven over Rijntje Vos. Het is geïnspireerd op de bekende Nijntje Pluis. Het idee is ontstaan toen ik opnieuw de boekjes van Nijntje Pluis uit de kast haalde, omdat ik oma werd. En zo dacht ik, nou, dat Nijntje, dat zou best wel eens leuk kunnen zijn als een Rijntje. Want als bezoekersmanager van Hulst kreeg ze vaak de vraag of er kinderboekjes waren over Reinaar de Vos. Nu is hij er dus eindelijk en de reacties zijn positief. Ja, heel leuk. Ja, eigenlijk alleen maar ik wil het ook, ik wil het ook. En nou zijn we natuurlijk super trots. En net als de boeken van Nijntje komen er waarschijnlijk ook nog meer boekjes van Rijntje Vos. Want het schrijven beviel Monique de Bruin erg goed. Dansen en doof zijn. Het lijkt een onmogelijke combinatie, maar Pavel uit Vlissingen bewijst dat het wel kan. Hij komt uit Polen en is soms wat teruggetrokken omdat hij de taal niet helemaal begrijpt. Maar als hij danst is daar niks van te merken. Pavel danst pas sinds maart bij de dansschool in Vlissingen, waar hij zich helemaal senang voelt. Dansen is zijn leven. In Polen heb ik ook gedanst, daar heb ik het geleerd. Ik ben opgegroeid met dansen. Toen ik 3 jaar was ongeveer, toen droomde ik al om te dansen. Of op theater te staan of op toneel. Dus ja, die ambitie is er al heel lang. Ondanks dat de danser de muziek niet kan horen, kan hij wel goed maat houden. Ik voel de trillingen, die voel ik. En daardoor voel ik ook het ritme, dus daardoor kan ik ook dansen. In een café voel je dat ook. En hier is hetzelfde bij de dansschool. Het aanleren van de choreografie is af en toe nog wel lastig. De dansdocenten moesten namelijk gebarentaal leren. In het begin was het super erg wennen. Ja, je moet toch je communicatie vinden met hem. Op het begin deed het heel veel via de telefoon, gewoon typen. Dat is het allermakkelijkst natuurlijk. Maar nu hebben we een heel mooi boek van hem gekregen. Met 500 eerste gebaren, dus daar zijn we nu hier volop mee aan het oefenen. We maken wel we gebaren wel wat. Kelly bijvoorbeeld, of de andere dansinstructrice. Die kunnen wel een beetje gebaren. En ze zijn het ook stap voor stap aan het leren. Dus dat is ook heel erg leuk. Pavel danst in een groep met allemaal dames. En daar moest hij wel even zijn draai in vinden. Op het begin was hij wel heel verlegen, maar het is natuurlijk logisch. Ik bedoel, als een hele groep mensen om je heen aan het praten is en jij kan daar niks van meekrijgen, is dat heel erg lastig. Maar nu kruipt hij steeds meer uit zijn schulp en is het echt een hele leuke toevoeging voor de groep. In woorden kan Pavel zich naar de buitenwereld minder goed uitdrukken. Maar als hij danst wil hij zijn publiek het volgende meegeven. Ja, omdat ik doof ben en ja, ik ben er trots op. Dat wil ik laten zien. Ik ben daar gewoon alleen in en ik wil daar gewoon laten zien dat het kan. Ik ben Pavel en ja, dit ben ik. Vanochtend waren er nog een paar buitjes aan zee, maar daarna klaarde het op. Door het zonnetje vanmiddag werd het uiteindelijk toch nog zo'n 6 graden. Morgen staan er regenbuien met wat hagel op het menu en ook de dagen erna zijn wisselvallig. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.